is Madelon en welkom bij Family Show. Ik heb een autootje gekregen en ik ga filmen en ik heb het uitgetest, dus ik hoop dat jullie er zin in hebben. Ik zie het eigenlijk best vet door de camera. Oh fuck, volgens mij zit ik vast. Eruit, maar dat lukt er niet echt. Ik ben ook gaan windsurfen, dus ik kan het. En daar ga ik ook vette beelden van opvangen. Oh ja, ik weet al wat er in de weg is. Dus ik hoop. Maar ik kan nog 12 minuten.
was. Die kan ik bijna niet rijden, maar nu dat jullie het vet vonden. Want ja. Kijken. Dus like, abonneer, geef een reactie achter wat je ervan vond en toppie. Mensen, ik rijd nog even. Oké, nu ga ik echt afsluiten. Doei doei mensen.